Waterschapsbestuurder Marien Westraat mag blijven na bedreiging, maar hij gaat diep door het stof. Nou ja, je hebt iets gedaan wat niet hoort. Wat dom is, stom, noemt het allemaal maar op. En verder in deze Zeeland nu. Hans gaat viraal na grappige opmerking. En Zeeuws Kenniscentrum eindelijk van start. Goedenavond. Marien Westraat kan aanblijven als bestuurder bij Waterschap Scheldestromen. Zijn herhaalde excuses en beloften van beterschap bleken tijdens een speciaal ingelaste vergadering genoeg om een motie van treurnis te overleven. Aanleiding was zijn bedreiging van een journalist. Het komt zelden voor dat het waterschap een extra vergadering bijeenroept. En zeker niet als het gaat om het gedrag van een van de bestuurders. Maar nu was dit dus wel het geval. En moest Marien Westraat verantwoording afleggen over zijn uitlatingen tegen een journalist van Omroep Zeeland. In het waterschap heb ik dit de afgelopen 15, 16 jaar nog nooit meegemaakt. Wel eens dat er natuurlijk uitspraken worden gedaan, maar niet dat het dermate hoog wordt opgespeeld dat er mensen van vakantie terug moeten komen om dit te bespreken in een openbare vergadering. Westraat werd telefonisch door de omroep bevraagd over zijn dubbelfunctie als betaalde fractiemedewerker voor de Statenfractie van de Partij voor Zeeland, terwijl hij daar ook voorzitter van is. Onder leiding van commissaris van de Koning Hugo de Jonge liggen dubbele politieke functies al langer onder vuur. Westraat zei het volgende over de commissaris een tijdje geleden. En ik heb gezegd van je moet je gang gaan jongen, maar dan gaat bloed aan het plafond. En hoe werd erop gereageerd? Die zei je bedreigt me. Tijdens het telefoongesprek met Omroep Zeeland gebruikte Westraat woorden van dezelfde strekking. Dat werd als een bedreiging gezien en de omroep deed een melding bij de politie en Persveilig. Dat leidde tot vragen vanuit het waterschap. En uit de antwoorden bleek dat het gedrag van Westraat nog meer klachten had opgeleverd. De vergadering moest uitwijzen of dit voor zijn functioneren gevolgen zou hebben. Past uw uitspraak? Nee, mijn uitspraak past niet. Dat past nergens. Totaal nergens. Is die uitlating te rechtvaardigen? Nee, natuurlijk niet. Nou ja, je hebt iets gedaan wat niet hoort. Wat dom is, stom, noemt het allemaal maar op. En ja, dan heb je jezelf misschien een keer niet in de hand. En dan zeg je iets waar je achteraf verschrikkelijk spijt van hebt. De uitleg en excuses van Westraat waren voor de oppositie niet voldoende. Dus kwam er een motie van treurnis op tafel. Een unicum. Ook dat heb ik nog niet meegemaakt in de waterschapswereld. Maar goed, je ziet toch wel dat de politiek steeds meer graag intreden doet. En dan worden ook dit soort moties ingediend. En ja, dat hoort dan maar bij het politieke spel. Zo ervaar ik dat. Maar wij wilden met die motie van treurnis echt even een signaal afgeven. Van luister, wat hier gebeurd is niet goed. Je hebt excuses gemaakt, maar dat poetst de daad niet weg. De motie haalde het bij lange na niet. Voor Westraat gaf dat een dubbel gevoel. Dat die motie is verworpen, daar voel je sterk voor. Maar als je nou zegt van ben je daar gelukkig mee? Nee, het had zo niet gemoeten. En dat trekt u zichzelf compleet aan? Ja, dat boetekleed trek ik helemaal aan. Tegen een 40-jarige Vlissinger is 6 jaar cel geëist voor de verkrachting van een minderjarig meisje. En ook zou hij haar hebben bedreigd met een vuurwapen. De man dacht dat het meisje 21 was en dat ze instemde met de seks. Maar in werkelijkheid was ze 15, had ze mentale problemen en zat ze aan de drugs. Het meisje verklaart 5 keer te zijn verkracht. De katholieke kerk in Serenhoek is verkocht. De Sint-Willibrorduskerk, de pastorie en de grond eromheen zijn overgenomen door projectontwikkelaars die er waarschijnlijk woningen van willen maken. Inwoners moeten nog even wennen aan het idee. Ja, ik stond er wel van te kijken dat die verkocht was. Want voor de oudere mensen denk ik dat die heel belangrijk is. En ik denk voor de jongeren, ja misschien ook een paar nog, maar niet veel die nog in de kerk kwamen denk ik. Maar het kapelletje is nog wel nu belangrijk, omdat er komen nog heel veel mensen die gaan daar naartoe. De tijdelijke Mariakapel mag voorlopig worden gebruikt, maar De Willibrorduskapel
die blijft altijd in ons bezit en die kunnen we altijd blijven gebruiken als samenkomst voor gebedsdiensten en wat iets meer zijn. Dus die blijft gehandhaafd. Die is niet mee verkocht? Absoluut niet mee verkocht. Door de regen van de afgelopen dagen zijn er minder stremmingen bij de Noordzeesluizen in Terneuzen. De stremming van de nieuwe Brede Sluis en de Oostsluis die zijn met 2 uur ingekort. En alleen de Westsluis die blijft voorlopig nog gestremd voor de scheepvaart. Door de droogte van de afgelopen maanden zijn de sluizen al vanaf begin juli verminderd toegankelijk. Eerder deze week is nog een pompinstallatie klaargezet om zout Westerscheldewater het kanaal in te pompen, omdat het waterpeil onder een kritiek punt dreigde te zakken. En daardoor kwam de stabiliteit van de kanaaloevers in gevaar. 13 jongeren doken de afgelopen tijd in de geschiedenis van de Zeeuwse slavenhandel. De verhalen gaan ze bundelen in korte podcastafleveringen. Het is het eerste project van het kenniscentrum Slavernijverleden Zeeland dat eind vorig jaar na een lange aanloop officieel is opgericht. Een tijd geleden toen moesten we naar het archief in Middelburg. Daar is ons allemaal uitgelegd hoe en hoe het zou verlopen. En toen heb ik thuis wat onderzoek gedaan. Wat de 13 jongeren leerden over het slavernijverleden in het archief en thuis achter de computer, vertellen ze allemaal in een podcastaflevering. Ik had het onderwerp gezondheid en welzijn, dus van hoe het ging met die mensen, van wat ze te eten kregen en hoe ze sliepen. En die verhalen maakten indruk. Ik vond het echt zo gek voor woorden dat het zo ging in die tijd en dat het ook nooit meer mag gebeuren. Dus daarom vind ik het heel belangrijk dat iedereen er meer te weten over komt. Naast projecten zoals deze moet het kenniscentrum een centrale plek worden voor informatie over het slavernijverleden. En daarvoor wordt op de achtergrond de samenwerking opgezocht. Met Amsterdam, met het Nationaal Slavernijmuseum, met het Herdenkingscomité, met NINSE, met verschillende universiteiten. En dan willen we eigenlijk zorgen dat de kennis die er is, dat het is zo gefragmenteerd, het is zo versplinterd, dat het samenkomt. En dat we een soort van kennishub worden. De provincie Zeeland en de gemeenten Middelburg, Vlissingen en Veren besloten een paar jaar terug om geld uit te trekken voor het kenniscentrum. De wens voor zo'n centrum was er al langer en het kwam in een stroomversnelling na de excuses van de staat voor het slavernijverleden. Vandaag bied ik namens de Nederlandse regering excuses aan voor het handelen van de Nederlandse staat in het verleden. We delen niet alleen het verleden, maar ook de toekomst. Dus zetten we vandaag een komma, geen punt. Een kenniscentrum is het antwoord op deze na de komma. Dat je wel de moeite neemt om de ander in ieder geval te zien. En dat je ook weet van zijn of haar verleden. En dat je dan denkt, hoe kunnen we samenwerken om een goede toekomst voor elkaars kinderen voor elkaar te krijgen. Volgens de provincie is ook het Rijk bereid om in de toekomst financieel bij te dragen. Hoewel de ontwikkeling van het Nationaal Slavernijmuseum in Amsterdam, waar ook een kenniscentrum moet komen, een prioriteit krijgt. Toch gaat de ontwikkeling van de digitale kennishub hier gestaag door, met als stip op de horizon een eigen fysieke plek. Want ook kennis gaat over ontmoeten. Door ontmoeting kun je kennis krijgen over het verleden, over het heden, maar ook over een gezamenlijke toekomst. Wat wil je? De eerste ontmoetingen zijn met dit project in ieder geval een feit. De podcastafleveringen zijn binnenkort te beluisteren via de website van het kenniscentrum. Tot de volgende. Tot de volgende. Tot de volgende. Hoe is het om in één klap een internetlegende te worden? Hans Baar is gastheer van de Nicolaaskerk in Brouwershaven. Hij weet het inmiddels. Een onschuldig fragment waarin hij een boodschap op een oesterschelp voorleest, werd ineens miljoenen keren bekeken. Toen, Sahoer. Zegt me helemaal niks. Ik zou niet weten welke taal het is. Hans, hier is het allemaal mee begonnen. Ja, toen, Sahoer. En daar ben je viraal mee gegaan. Hoe voelt dat? Ja, onbegrijpelijk. Volledig niet te bevatten. Tung, Sahoer. Deze uitspraak hoort bij Italian Brainrot. Dat is een internettrend met bizarre AI-figuren met gekke namen. Bedrijven en influencers gingen meteen aan de haal met de video van Hans. Vooral omdat hij de meme vol overtuiging voorleest alsof het een echte taal is. En dat vinden jongeren hilarisch. Toen, Sahoer. Ja, ik denk vooral omdat hij zelf niet begreep wat het betekende. En ja, onder de kinderen is het natuurlijk echt een heel grappig iets. Ik kreeg het gisteren op TikTok en ik was eruit van verschoten. Ja, dat is niet wat je iets elke dag ziet. Ik moest er wel mee lachen. Yeah, I laughed at it. I thought it was pretty funny. Ja, ik vind het geweldig, mooi, leuk. Ik heb geen idee.
Een meme is dus een internetgrapje. En dat is dus dat Tung Sahur. En jij misschien En ik nu ook. dus misschien ook, omdat ik er niks van snap. En de hele dag heeft u bij ons al kunnen kijken naar het Zeeuws kampioenschap ringrijden in Middelburg. We gaan snel daarvoor naar Jan-Jaap Corré, want die staat er. Jan-Jaap, vanaf nu gaan de hoofdprijzen verdeeld worden, hè? Ja, zeker Ariane. Achter mij is het spektakel nu echt begonnen. Vanaf vanmorgen 8 uur wordt hier natuurlijk al gereden. Heb je heel de dag kunnen volgen bij Omroep Zeeland. Maar nu gaat het om de 2 hoofdprijzen. Eerst om het beeldje van koningin Beatrix. 34 rijders zijn nu in de baan om te kampen om die hoofdprijs. En daarna dan gaat het echt beginnen, want dan gaat het om het Zeeuws kampioenschap. En 17 rijders van de in totaal 175 hebben het vandaag voor elkaar gekregen om 30 van de 30 ringen te steken. En zij mogen dan in de kamp gaan bepalen wie zich een jaar lang Zeeuws kampioen mag noemen. En ja, reken maar dat dat een prestigieuze prijs is in de ringrijwereld. En zometeen hier vanaf 5:45 een extra uitzending, hè? Om 5:45 zijn we er live bij inderdaad. Eerst met een voorbeschouwing zolang deze kamp nog duurt. En als ze gaan kampen om dat Zeeuws kampioenschap hoef je er inderdaad bij Omroep Zeeland helemaal niets van te missen. 17 rijders en ja, na zo'n 1,5 uur, al weet je nooit precies hoe lang het gaat duren, weten we dan wie die Zeeuwse titel gepakt heeft. Jan-Jaap, succes en dankjewel. Vanmiddag was het wisselend bewolkt. Er trokken soms een aantal stevige buien over de provincie. Tussen de buien door kan je best eigenlijk nog wel een baantje trekken, hè, in zee. De temperatuur kwam uit op 21 graden vandaag. En dat blijft de komende dagen ja, zo ongeveer compleet met wat buien. Vanaf zondag wordt het dan wat droger. En straks nog een uitgebreide weerbericht van onze weerman. Tot zover deze Zeeland Nu. Kijk ook op onze site hè, na het verloop van het Zeeuws kampioenschap ringrijden in Middelburg. Voor nu nog een fijne avond en tot morgen.